Ja, ik denk dat we eigenlijk de eerste helft alles vrij mee onder controle hebben. Geen gigantisch grote kansen weggeven. Ik denk dat de meeste wel voor Mechelen waren, maar dat we niet echt in de problemen zijn gekomen. En dan in de tweede helft hebben ze eigenlijk vier kansen waar ze de twee van maken. En dan die ongoal wat een moeilijke fase is voor de verdediger en die dat er jammer genoeg in ons eigen doel gaat. Maar ja, we moeten wel weten, we zijn aan iets aan het bouwen natuurlijk. Hè. We zijn nog niet op ons eigen bestel. Ja, ja, inderdaad. Vanaf dat de nieuwe stag is gekomen, zijn er verschillende zaken gevraagd. Eerst was zoveel mogelijk punten halen, dat we ons toch wel zo snel mogelijk veilig stelden. En nu worden er zaken gevraagd waar dat misschien nog niet iedereen mee is. Maar er wordt dan gewerkt. En we moeten gewoon met alle vertrouwen richting de toekomst en blijven aan werken en met iedereen samen blijven in play-off 2 en richting volgend seizoen al bezig zijn.